brug gebouwd in. Omhoog, maar het ziet er wel heel mooi uit, hè? Ja. Ja, die mensen die maken een lus of zo volgens mij. Ja, dat zou kunnen. Ik weet het niet op stoptijd, toch? Langer liggen in de auto. Dat maakt niet uit. Ja, als ik de volgende keer wat mee moet nemen. Het is hier wel, ik vind het wel een beetje lelijk hoor. En een hekje, dat had ik ook niet verwacht hier. Bij een hekje. Ja.